Hallo daar, Pommelien is weer op pad. En dat is natuurlijk een slot in Zeist. En het is hier prachtig. En stiekem is het slot van mij. En de rode loper is natuurlijk speciaal voor mij neergelegd. Ik vind het hier prachtig. En het is net zo mooi als het pand van Charlotte. Nou, dit is misschien iets kleiner, maar het is wel net zo mooi.